Sabi the waarheid. En de waarheid zal met je conflict. A waarheid make you sabi dat je na kounu. Wakale kwa kounu. If volgt aan mijn brada. De man moet strongen de vrouw. Geen vriend en vriendin. Breng het aan. Hoe die mama. No baby papa no no. Wakale de kounu. Hoor de commanderi. Go learn today. Ik ga het aan mijn brada. Dus tralisi is dat je vindt kwe. Sabi dat je na kounu. En in teo exemple. Kire brada na de safunu. Wat is hier safunu la sastri? Soso tienermoeders. Nou allegre na soso tienermoeders. Breng het aan. Almas ne bastamoro. Tienermoeders lai na allegre. De la sastri. Omdat zang de man no man tek de frantoor toe. Zijn lummels. Breng het aan. Zijn lummels. De man aan lummel. De man aan tek frantoor toe. De man going naar verleden. Voor grond tapu. Dat De is man true. commanderi. De man door in een short time hotel.